Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar een interview met Yoshina Davelaar. Zij geeft zondag een lezing in het Museo Tula. En die lezing gaat over de Harlem Renaissance. En dat is een lezing waarin aandacht wordt besteed aan zwarte kunstenaars. Volgens mevrouw Davelaar krijgen die niet altijd de aandacht die ze wel verdienen. Zij gaat dat doen en we hadden een gesprek met haar over deze Harlem Renaissance. De Harlem Renaissance, eigenlijk wat veel mensen niet weten, is dat kunstgeschiedenis vrij westers georiënteerd is. Als ik jou vertel dat de Harlem Renaissance de zwarte variant is, de zwarte kunstgeschiedenis, en dan eigenlijk een voortvloeisel uit de tijd van de slavernij in de Verenigde Staten, in Harlem, New York. En dat mensen zich daar gegroepeerd hebben en via kunst hun uiting hebben gegeven. De bekendste zijn eigenlijk de jazz, de muziek. Ja. Die kennen we allemaal wel van de studio's en de muziekdiscotheken en dergelijke in Harlem. Maar wat weinigen weten is dat daar ook heel veel schilderwerken, literatuur, maar ook beeldhouwwerken vandaan komen. Literatuur is er ook meer en meer aandacht voor. De zwarte kunstenaars is zij nog steeds een beetje, krijgt niet de aandacht die het verdient natuurlijk. Daar besteed jij nu aandacht aan. Ja, ik vind dat wij sowieso, wij, de zwarte mensen, sowieso gelijkgesteld horen te zijn aan de witte mensen. Dus ook vanuit de kunst. En ik vind dat meer mensen er eigenlijk wat meer kennis van horen te weten. En niet alleen over de westers georiënteerde kunst, maar ook alle andere vormen. Was dat al een discussiepunt toen je zelf ja, kunst, absoluut. Ik heb op de HAVO heb ik examen beeldend vormen tekenen gedaan. En tijdens de kunstgeschiedenis vond ik het al, omdat ik zoiets had van, maar wacht even. En zwarte mensen dan, maar daar kreeg ik geen antwoord op. Toen ik naar de kunstacademie ging, toen werd het nog erger, want mijn professor kunstgeschiedenis, die nota bene uit Chili komt, die wilde er niets mee doen en die wilde er ook niet aan. Op een gegeven moment werd het zo'n discussie dat de directeur van de kunstacademie zoiets had. Weet je wat, ga jij naar Amsterdam, ga je als tweede studie, heeft hij mij ook ingeschreven, kunstgeschiedenis doen. En pas daar was er één professor die op een gegeven moment zei van, meid, je moet eens opzoeken de Harlem Renaissance. We hebben het wel over een tijd dat er geen internet was, in de jaren 90. Dus het was allemaal bibliothekenwerk. Nou, die hadden helemaal geen boeken erover. En uiteindelijk via die professor in contact gekomen met een boekhandel. En die had 1 boek uit Amerika. En hij wist niet wat hij ermee moest doen. En die was verkocht. En dat was dus ook het begin van mijn zoektocht. Ja, dat is echt een zoektocht geworden daarna. Ja. Daarna, want nogmaals, het was niet het tijdperk van internet. Ver daarvoor. En ik deed fotografie. En het makkelijkste is natuurlijk vanuit je eigen vakgebied. Ik ben naar New York toen de tijd gegaan. En daar kwam ik in contact met het werk van James van der Zee. Een fotograaf die rond zijn 14e een cameraatje, zo'n klikklak, zo'n Kodak klikklak cameraatje gekocht heeft. Of gewonnen heeft eigenlijk. Met een wedstrijd en vanaf dat moment is gaan fotograferen. Eerste instantie portretten, maar gaandeweg is hij ook steeds meer evenementen. En dan heb ik het over evenementen van demonstraties van zwarte bewoners uit Harlem. Is hij gaan fotograferen en zo is hij eigenlijk verder gegooid. Leuk om te vertellen is dat hij zowel voor zwarte als witte mensen heel erg belangrijk was. Waarom? Want hij maakte dus op een dusdanige manier portretten van iedereen, familieportretten, gezichtsportretten, dat iedereen dat ook aansprekend vond. Dus het was niet alleen voor de zwarte mensen of alleen voor de witte mensen voorbehouden, het was voor iedereen zijn techniek. En jij gaat in die lezing, ga je daar meer over vertellen? Ja. Moeten mensen enige voorkennis hebben of kunnen ze gewoon naar jouw lezing toe komen en luisteren naar wat je te zeggen hebt en daarna via internet meer onderzoek doen? Nou, dat dus precies. Hè. Kijk, het zou mooi zijn als je er een klein beetje over weet, maar mijn doel is eigenlijk mensen kennis te laten maken met andere kunstvormen. Ja. En dat is dus de Harlem Renaissance. En voorkennis van kunst is ook niet nodig, want het is ook een stukje geschiedenis. Leuk. Het is zondag, het begint om 10:00. Moeten we op tijd zijn? Graag. Hey, ik ben een Nederlandse. 10:00 van 10 tot 12. En natuurlijk, er is een inloop en de lezing zelf duurt ongeveer een half uur. En daarna is er alle momenten om vragen te stellen of opmerkingen te maken.
Het is gratis om het juist zo laagdrempelig mogelijk te houden, zodat mensen die zoiets hebben van lijkt me interessant, maar ga ik daar geld aan uitgeven? Nee. Het enige wat je hoeft te doen is tijd en energie. Aanwezig zijn. Dank je en succes. Bedankt. Mensen kunnen naar www.Fundación Museo Tula voor meer informatie en zich aan te melden voor de lezing.